Yes, kijk. Ja, hey. Wat is dit? Een soort CSI flyer? Ja, die gaat Of er niet, licht in, hè? Kijk, van wie? Even kijken. Van? Van? Hier, Van? Platon. Van Platon. Ja, jongen, dat gaat het met mijn woorden, of Die niet? gaat gewoon in zijn lucht in, jongen. Ja, Ja, toch? Hier, lontje vanaf, hè? Nee, niet trekken. Wat doe je nou? Ja, lontje Dat is vanaf. goed, hè? Dat kun je niet aansteken, Die steek hè? aan voor jou, jongen. Ja, oké. Tuurlijk, hier. In het midden van de straat hier zo. Hoe laat het is? Ja, weet ik veel. Hoe laat is het? Kunnen ons nou verrotten. 12:30. Gas erop. Huppakee. Gaat ie. Ja, ja. Soort CSI flyer. Ja, ja. Of niet? Lekker hoor. Hier ook. Hier zo. Valencia, Spanje. Lachen man. Hey, wacht, Fluiten. Zo, Kristal. Ja, maakt niet uit. Kristal Magico. Hij fluit Van Platon. en we zitten in een Even kijken, parkeergarage. waar is het lontje hier zo? Steek dit ding aan. Het is, In een hoe laat is het? Hoe laat is het? In een parkeergarage. 2 uur 's nachts of zo? 12:30. Maakt niet uit. 1 uur. Het is 2 uur, precies. 2 uur. gewoon. 2 uur. Nee. Ja? In de fik. Gas erop. Kut, maar aansteken deed het niet Nee, meer. ik heb zie sekkie. Nou, hier. Doe met sekkie. Sekkie. Gas erop. Politie. Politie. Gewoon in de parkeergarage. Gek zeg hé. Wat een gauw. Mafkees al. Lekker man. Laat in. Tyfus. Hoi.